Hoi paardjes, ik ga even checken of alles goed met jullie. Wauw. Wat is de stal mooi versierd. Wow, yo, die klassen zijn echt mooi. En die kerststerren Maya, heb jij dat hè? Ja, yep, zeker weten. Oh, hoe zou mijn mini kantinetje eruit zien? Ik ga meteen kijken. Wow, zo mooi. Lekkere hapjes op tafel. Een kerstboom met cadeaus. Joehoe, cadeaus. Ik hou van cadeaus. Maya, wat heb je erin gestopt? Heeft de kerstman gedaan. Oh, ik ga ze na het werken uitpakken. Maar ik moet zo meteen eigenlijk snel weggaan. Dus ik ga even snel nog kijken. Ik zie hier een vaas met takken. Echt allemaal mooi. Paardjes. Wat vinden jullie eigenlijk van dit mooie versierde stal? Emma, ik vind het beeldig. Prachtig om te horen. Hey, ik vind het ook hartstikke leuk. Leuk om te horen, love friend. Nou, ik moet nu snel weer aan het werk gaan. Tot vanavond, paardjes. Doeg! Hallo, Stephanie in de house! Vandaag is het een winter. Oh. Dus ik dacht, omdat ik natuurlijk van mijn papi geen eigen paard of pony meer mag. Ik ga gewoon op een van M. Mijn broer, ga niet stoer doen, nee. Dat je geen eigen paard hebt, is voorkomen, je eigen schot. Had je Emma me niet moeten treiteren. Je irritante treiterende treitert. Laat ik op sneeuwengel gaan. Lieve schat, het is snow angel. Sneeuwengel! Oh, wat boeit het me ook. Ik ga je gewoon heel erg irriteren. Zo! Beautiful! Zo! Sjonge! Hoe vervelend wil je het maken voor een mens? Serieus, deze video duurt nog niet eens een minuut en jij maakt er al helemaal een drama van. Krijg je van. Sneeuwengel! Je wou sneeuwengel zeggen. Sneeuwengel. Jij bent trouwens geen eens een engel. Je bent precies het tegenovergestelde. Naar jou, ja? Zo. Eindelijk in deze super stomme kerstwereld. Nou zeg, die is chagrijnig. Ja, echt zo. Veel te chagrijnig. Echte? Eeuw, gast! Wat heb jij lelijke pukkels? Nou, mijn pukkels gaan tenminste weg. Jouw lelijkheid niet. Ah! Hoe durf je dat tegen de welberoemde Tiffany te zeggen? Ah, sneeuwengel! Jij bent zo stom. Ik pak nog een zweepje erbij, hoor. Boeiend. Die pijn, die blijft tenminste niet altijd zitten. Jouw pijn van jouw lelijkheid wel. Ah, die dis maakte die gas net. Ik heb er een beetje een draadje aangemaakt. Wij gaan wel gewoon naar de sneeuwwereld. Zonder gezeik van jou. Want dan wordt Tiffany blij. Winterdorp, zo heet het. Er zijn de gemeenten mogen gaan naar het Winterdorp. Oh, yes, sorry meneer dat ik mijn huiswerk niet had gemaakt. Maar ik had zoveel hoofdpijn en ik had zoveel stress thuis. Oh ja, zo de kast het kerstman vast niet erg vinden. Kom lekker mee, meisje. Dankjewel. Oh zo, we zijn eindelijk in de kerstwereld. Stop! Je gaat veel en veel te hard. Hey. Mijn meisje, een lieve meisje, wat zijn? Sorry, mijn paard is een beetje vervelend. Ik zei het alleen nog, het is wat streng voor hem. Oké, boomer. Pardon? Jij bent geen braaf meisje. Braaf meisje. Ik denk ze al niet als ze zijn. Hey, reis even normaal, man. Ja, sorry hoor. Dat ik geen goed grip op dit ijs heb, is niet mijn fout. Echt wel. Nee. Je hebt het zo irritant, weet je. Oh, mijn irritant, het gaat tenminste weg. Bij jou zit het er gewoon in. Jij bent zo stom. Beter dan echt stom zijn en niet gewoon worden. Wat? Elon, snel weg hier. Die beesten vallen je echt aan. Gusta. Nee, maar even serieus. Het zijn echt alleen maar elanden. Nou, ik mag ze niet. Stop. Nee, niet zo hard. Jij bent zo ontiegelijk irritant paard. Wat boeit mij het nou weer? Jongens, even luisteren naar mij.
Jullie zitten altijd overal om te zeiken en te zeuren. Maar zie eens van de positieve kant. Dat wij altijd winnen van die stomme Tiffany. Oh, het is Sammy! Mario! En ik ben het er volkomen mee eens. Maar ik ben wel een beetje moe. Wel te rusten allemaal. Woep. Trusten, Mario. Ach jongens, wat boeit het toch? Jullie moeten echt meer positief denken. Serieus. Kijk, ik ben hier natuurlijk het mooiste springpaard van stal. Maar er schijnt dus een nieuw springpaard te kunnen komen. Hetzelfde ras als ik. Echt bijna precies hetzelfde, maar dan gewoon een andere kleur. En dat is mijn zus. Oh, dat is altijd vervelend voor jou, Angel Dancer. Engeldanser, ja. Zo stom. Maar, hey, misschien moet ik ook meer dingen van de positieve kant bekijken. Want ik zit jullie nu wel de hele tijd advies te geven. Maar, sorry, dat moest je even uit. Ja. Ja, echt stom. Maar, hey. Misschien moet we echt dingen van de positieve kant bekijken. Ah, ik word de nieuwe Tiddleider! Dus, hey, Lovebird, zeg maar doei tegen je domme rol. Firechild? Jij verrader? Ik wist al dat er iets met jou aan de hand was. Oh, boeien. Oh, het is Sammy Mario. En ik weet wat er aan de hand is. Firechild heeft aandacht tekort. Hou je mond dicht, Mario. Je kent Firechild niet eens. Oh! Hoe durf je dit nou weer te zeggen? Het is mijn enige echte zoon. Ja, je zult ook nooit een nieuwe krijgen. Als ik kijk naar hun irritante gedrag altijd. Nou zeg, wat ben jij een vervelende poepzak. Je hebt geen eens mooie kleuren. Zwart-wit, leef in de middeleeuwen ofzo. Hou je mond, jij irritant paard. Sorry. Ten eerste, ik ben sowieso geen paard. Ten tweede, ik groei niet meer, dus ik ben een pony. Ten derde, ik ben een velle. Jij bent zo irritant. Ik mocht je vanaf het begin al niet. En nu nog steeds niet. Maar jij wilde schijnbaar gevecht met me aan. Dus doe het maar lekker. Kom dan. Want ik ben John Cena. Dan ben ik de Rock. Nee, jij bent gewoon een dom ettertje. Weet je, ik heb geen zin meer in jouw zijn. Jij verdient het niet eens om een kudleider te zijn. De andere paarden beslissen wel wanneer jij geen kudleider meer bent. Ik ben voor en als jullie ook voor zijn, dan word ik hem, hè. Dus ja. Stem op mij en ik zal zorgen voor mijn bigs. En stem op mij. En het wordt een gezonde, rustige stal. Firechild. Natuurlijk Firechild. Ja, ik kies ook Firechild. Ja, extra bigs kan ik wel gebruiken. Firechild. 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 Oké, deze twee ook. Het is sowieso de meerderheid Lovebird, maar als je... Er moet nog meer gestemd worden. Misschien stemt Firechild ook op mij. Firechild. Oké, geen zin meer om helemaal op iedereen moeten te richten. Kies jij, Chris Dancer, Firechild. Jij, Angel Dancer, Firechild. Jij, Apple Pie, Firechild. Bowie, Firechild. Firechild, natuurlijk mezelf. Oké, Firechild, ik ga vanuit. Maar ik verwacht wel extra bigs. Ja, zou ik voor regelen. Maar het lukt allemaal wel hoor. Vertrouw me. Maar ik ben blij dat die Lovebird geen kudleider meer is. Want hij doet altijd de stomste regels ever. Hij zorgt zelfs dat we minder bigs krijgen. Omdat hij zegt dat dat niet goed is. Omdat we dan minder goed kunnen vechten. Nou, waarom blijft dat big staan? Dat ga ik nu even halen. Ik doe even een zadeltje om en een zadeltasje. Zo. Het ziet er misschien een beetje raar uit, maar... Nee. Oké, nog een bekje. Perfect! Wat doe je? Ik ga nu allemaal bigs halen.
Bix. Ah, hieronder ligt de Bix. Even touwen uit. Het is Bix. Heel lekker, zoetig spul. Oh, dan is dit ook vast Bix. Mag ik het mee? Oh, natuurlijk wel. Hier, neem maar een heel tasje. Dankjewel. Oh, ze zullen zo trots zijn. Ik ben zo blij. Ze zijn allemaal blij. Ik heb Bix. Gast, dat is kipvoer. Love friends, allemaal love friends. Yep. Wat maak die kip de... Die kippige... Kattenkoppige... Kippen! Ik heb heel erg mijn best voor jullie gedaan. En helemaal dat we iedereen kwijtje jessen. Maar nu zit iedereen op love. Omdat ik mogelijk kippen heb gebracht. Geen zorgen, lieverd. Kom maar lekker bij mij staan. Ja. Hallo, wil je kleren kopen? Shoppen? Nodig je me uit voor shoppen natuurlijk. Even kijken. Wat? 500 euro maar? Hoe slechte kwaliteit wil je het hebben? Echt waar, ik heb alleen met deze dingen boven de... Wat? Hoeveel geld heb jij wel niet? Ach, hou je mond. Laat me niet scheppen over mijn geld. Jij? Ik denk van 1 miljoen. Nou, is dat 1 miljoen? Een rok! Super duur. Dat koop ik dus echt niet in. En een dom rokje ga ik echt niet kopen hoor. Dat koop ik liever voor 1 euro. Dat is nou tenminste verdeeld. Alles naar jouw gewenste prijs, mevrouw. Je mag ook even kijken of het goede kwaliteit is. Oké. Deze kleren zien er best goed uit. Maar nee, ik vind ze niet mooi qua uiterlijk. Dus pech gehad. 1-10. Een rustplek, Tiffany. Laat me rusten. Nee! Jij gaat gewoon met mij mee. Irritante zeur. Pardon. Laat me dan tenminste van deze ijsballen eten. Een lekker pe. Alleen pe weten dat het eigenlijk een paar snoepjes zijn. Eeuw! Wat doe jij? Zit je mij te bespioneren of zo? Ik heb je echt wat door hoor. Weg. Hallo daar. Jij zal me voor altijd in een kerstwereld gevangen zitten. Trap ik echt niet. Leuk geprobeerd, mafkees. Oeh, leuke paardjes. Hoe duur zijn ze? Eeuw, ze zijn allemaal zo lelijk, behalve die Annelusje. Die mag ik nog wel, maar de rest echt niet. Jeet. Woehoe. Ah, ga toch van mijn rug af, jij verwend nest. Oh, kijk, een doos. Cadeaus? Een broek. Een broek sneeuwlucht. Ha ha ha, wat grappig. Echt, ik vertrouw nooit meer in die cadeaus. Weet je, dit Star Stable, Jorvik is zo gierig dat ze niet eens gewoon een leuke doodje voor je kopen. Hoe gierig en dagelbaardukkig wil je zijn, man? Echt, de mensen van tegenwoordig. Deze generatie is echt niet normaal, Snow Angel. Daar ben ik het een beetje met je eens, maar ga van mijn rug af. Ik heb het idee. Wow, ga daarin. Oké. Nee, andere kant. Oh, oepsie. Wat doe je voor raars? Ja, we lopen over ijs heen, kind. Wat is hier dan wel niet aan de hand? Oh, dat is een club. Hey, Hert, kijk eens uit waar je loopt. Ja, sorry hoor. Jij stuurt me op de tijd. Jij hebt hier geen grip en jij ging hierheen. Ach, hou toch op met op mij de schuld. Ach, hou jij toch op met dat gezeik van jou de hele tijd. Weet je wel hoe gek ik hiervan word? Jij wel hoe gekker ik ervan word dat jij de hele tijd op mijn rug zit. Ik wil hier onmiddellijk... Ja, en ik ook. Nou, dan gaan we toch weg, kind. Ik ben geen kind, ik ben een jonge vrouw. Een jonge, mislukte vrouw, ja. En als je echt een vrouw wil worden, dan moet je helemaal niet zo doorgaan met dit irritante gezeik van je. Nou, jij kan ook wat minder brutaal naar mij doen. Je doet hartstikke brutaal. Weet je wel hoe asociaal dat is? Nee, dat weet ik inderdaad niet. Omdat jij hier degene bent die super irritant en asociaal doet. Pardon? Pardon? Hoe durf je?
Hoe durf je? Hoe ik durf? Oh, wil je weten hoe ik dat durf? Dat durf ik door gewoon mijn moed bij elkaar te verzamelen. Maar jij hebt altijd anderen nodig om stoer te kunnen zijn. Je hebt zelfs mij nodig om stoer te kunnen zijn. En andere kleren. Kijk, als je nou alleen maar van die nerdy kleren had, had je al heel wat anders gepiept. Ach, hou toch je mond. Ja, en dat wij nu zitten te ruzie is volkomen jouw eigen schuld hoor. Ik heb helemaal niks misdaan. Jij pakt mij zonder toestemming van Emma. Je doet alles hoor. Moet je kijken hoe stoer die club doet. Echt vervelend. Nou, jij zit hier de hele tijd te zeiken. Kan je niet heel eventjes normaal, jonge dame? Dat denk je wel niet dat je bent. Je klinkt als mijn moeder. Die in Frankrijk is verhuisd omdat Jorvik zo irritant en idioot was. Oh. Oh, een champ. Die kunnen we wel doen. Ja, zin in. Wat is dit? Je kan hem niet eens spelen. Ben ik het helemaal met je eens, meid? Niet normaal dit. Kijk eens zo gefrustreerd van. Ik raak eerder gefrustreerd van jou. Weet je wat? Ik ga jou naar je eigen stal brengen. Ik ga hier weg. En wat die joelbak over mij zei van... Hey, je kan er niet meer. Trap ik niet in. Ik breng jou naar je eigen stomme, domme stal van die Emma Laapstom met haar domme kanaal en het kleine tv. Waarop ze altijd zegt dat je moet abonneren en op het belletje moet klikken. Doe het zeker eventjes. Echt zo ongelooflijk onzin. En waarom nemen we zo'n omweg? Ja, weet ik veel. En waarom ligt daar een ster? Ik wil daarbij. Ja, je moet je op die sterretjes lopen volgens mij. Kan je op die sterretjes lopen? Volgens mij. Kom, laten we het proberen. Ja, is goed. Waarom doe je af en toe zo lief? Lief? Ik? Waar heb jij het nou weer over? Ah, je moet hier langs. Wat is dit irritant. Alright, we gaan erop. Oh. En we hebben die ster. Yes. Sneller. Ja. Klaar nu. Ik wil ook naar mijn eigen stom poepstal. Waarvan jij zegt dat het een poepstal is. We gaan nu onmiddellijk terug. Ik ben helemaal zat van jouw gezeik en gezeur. Dikke zeur dat je bent. Verwend nest. Laat het maar. Ja, ik ben terug naar jou. Ik stap in. We gaan er zo van naar. Ja. Ik heb echt geen zin meer in jou. Zo ongelooflijk vervelend. Ga maar naar deze stomme irritante poepstal, poeppaard. Je past helemaal bij die stomme poepgeur van deze poepstal. Beter dan jouw overdreven vele parfum. Ah, hoe durf je? Snow Angel! Zie je, je hebt me nu Snow Angel genoemd. Wil je me nou echt heel boos hebben? Ja, eigenlijk wel. Dan ga je weg. Vervelend rotbeest dat je bent. Ik ga je weg. Volgende keer neem ik jou mee, stomme Danger Force. Gevaarlijke wind. Nou zeg, dat hoef je ook weer niet te zeggen hoor. Weet je, jij bent gewoon echt een aansteller. Wat zeg je er? Over de welbekende brugste zeggen sommigen maar bekende. Tiffany! Ik zei dat jij gewoon een irritante poepzak bent. Goed. Ja, echt waar. Ik ben zo ontzettend klaar met deze stal. Deze stal is zo ontzettend irritant. Ik ga hier nu onmiddellijk weg. Jullie irritante, stomme irritanterts. Maar je hebt nu twee keer irritant gezegd, maar dat hoeft toch maar één keer in de zin. Laat maar. Hey paardjes, ik ben er. Snow Angel, waarom staat je een stel open? Oh, je wilt niet weten. Als eerst gebeurde allemaal dingen met Tiffany. Ze nam me mee. Wow, Tiffany, ik weet alles al. Het is niet goed gegaan, hè? Niet echt. Maar op zich wel. Voor mij wel. Dat is wel grappig, maar ik wil het niet vaker hebben. Top, ik zal voortaan echte dames doen. En niet love and alarms. Want daar trap ze niet elke keer meer in, hè? Love. Nou, zeg! Sorry. Nou, doei, paardjes.